We gaan vandaag knotten, we gaan samlotraaf doen en we gaan ook hier en daar een kroon die niet al te hoog is, gaan we snoeien. Wat is er nou zo leuk aan het werken in de natuur? Nou, niemand beter aan wie ik dat kan vragen dan aan deze knotgroep van de IVN van het land van Zwentebold. Dat is de IVN-vlag. Ja, die werd hier op de knotkar altijd gezet. Ja, dat is net wie een schotterie, hè. Zonder vaandel net de straat op, hè. Dan klusjes, de knotwillig. Hoe nauw komt zich dat, hoe die geknot wordt? Hoe nou komt zich dat? Als die maar op tijd geknot wordt. Ja. Kijk, je ziet bij die boom dat nog niet zo helemaal. Maar hier staan bomen die zijn van binnen helemaal hol. Je moet je voorstellen dat daar een uil in kan wonen. Of daar kan een steenmarter in wonen. Of een bunzing. Daar kan eigenlijk van alles in wonen. Het is heel waardevol die holle bomen. Maar niet zo sterk. Ja. Als die knotten die blijven groeien, die takken die blijven groeien. Dan start op een gegeven moment die boom. Die stort in elkaar. En dan ben je hem kwijt. Ja. De knotters van het IVN hier, die komen regelmatig terug voordat die pruiken zeg maar heel erg zwaar zijn. Dus er komt niet veel gewicht op die boom. En het ziet nu even heel vervelend uit zeg maar voor die boom. Maar als het niet zou gebeuren, dan zou die bij wijze van spreken binnen 5 jaar omvallen. Stop maar, hè. Dan zit er misschien kapot, hè. Nee, dat weet je. Ja, Dan wordt het gehamd. Ene tak, ja oké. Ene tak en stoppen. Waarom moeten we stoppen? Anders zeg je, zit er kapot omdat er te weinig sapstroom kan straks. Oké. Meneer, is het nog wel veilig op de leeftijd zo op de leier te staan? Als je maar vasthoudt, hè. Ja. Ja, je moet een beetje in conditie blijven en Ja. dat lukt wel zeg. Hoe oud bent u? Ik 84. 84. Dik En op 84. zijn ladder nog. Ja, oh god, als je aan de gang blijft, je moet aan de gang blijven. Hè. Hoe lang gaat u al de bomen? In hoeveel Nou, jaren? dit is een jaar of 10, 15 denk ik, Ja. ben ik hier bezig. Ja. Ja, en dat is leuk uit, het is iedere keer wat anders en Ja. dan krijg je op het einde soep en ik ben van de straat af, zegt mevrouw. Hè. Er zit nog te veel in het blaad, dus nu knotten we eigenlijk alleen maar de onderstam omhoog. Dus dat er, wat er nog bovenop het staan, dat de meeste voedsel naar zich toe trekt. Ja. En als het nu echt winter is, dus eigenlijk in het knotseizoen vanaf november, dan knot ze grote buim van tijd tot tijd om de paar jaar knot ze die helemaal kaal, zodat ze weer opnieuw kunnen uitgroeien. Ja. Ja, dat is heerlijk. Ja, 1 nee. ochtend per maand. Nou, dat is weinig werk, maar wel heel leuk. Fijn om te doen. Zinvol. Normaal ben ik wel... zijn er nog wel andere dames bij. Maar ik denk dat zijn ook wat, net als ik de wat jongeren. Ja. Helaas weer bij de jongeren. En die zijn er normaal gesproken ook wel bij. Ja. Maar ik vind het gewoon heerlijk. Dit is kijk, nu is het een lekkere dag. Maar we hebben hier op deze plek ook wel gestangen dat er een leukste sneeuw van 2 centimeter op het veld lag. Ja. En dan is het heerlijk om dan toch boete bezig te zien. Ja, het waren toch koordes denk ik dan toch? Of nee? Nou ja goed, de werkste ferm. Ja. Ja.